Welkom allemaal bij Expert Slotenmaker. Ik zal er in deze aflevering laten zien hoe je in dit geval de deur kunt openmaken zonder schade. En zo de kosten op de slotenmaker besparen. Het enige wat je nodig hebt is een flexibele kaartje en een glijmiddelspray. Sleutels die liggen in de woning. De deur is dicht. Even wat sprayen op de kaart. Doen we hier ook een klein beetje sprayen. Puntje van de kaart een klein beetje afschuinen. Zo. Kaartje erin houden. Klein beetje aan de hendeltje trekken. Nou is die. Nog een keer. Deur is dicht. Kaartje een klein beetje afschuinen. Nederzakken.